Links, rechts, links, rechts, links, rechts, links, rechts, links, rechts. Kleuren. Wie kent ze niet? Ze zijn heel belangrijk. Maar dan ook echt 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 heel belangrijk. Wij, zoals u misschien heeft gehoord, zijn kleuren heel belangrijk. Ja mensen, zoals u misschien wel weet zijn er heel veel verschillende kleuren. Die we allemaal aan emoties gekoppeld hebben. Zoals zwart. Zwart staat voor angst. Nee, verdriet. Nee, we hebben afgesproken dat zwart voor angst staat. Nee, verdriet. Zwart staat inderdaad voor angst. Hallo dames, heren, waar u zich ook bevindt op dit kleurrijke spectrum. Welkom, welkom. Zoals u misschien al heeft gehoord, is er veel oneenigheid over welke kleur nou bij welke emotie past. Dus die gaan we vandaag voor u herverdelen. Om te beginnen met zwart. Angst. Angst, zwart, kom maar naar voren. Gaan we gelijk verder met de volgende emotie. Blij. Hallo iedereen, wat ziet iedereen er toch leuk uit. Wat lijkt u op Harry Potter? Oranje, kom maar naar voren. Nee. Geel. Nee. Oranje. Geel. Oké. Er is een keus gemaakt door de jury. Geel, kom maar naar voren. Gaan we gelijk verder met de volgende emotie. Verliefd. Wat ziet u er goed uit? Is uw vader een DJ? Want u ziet er echt uit als een plaatje. Rood of roze? Dat is de vraag. Rood! Roze! Rood! Roze! Het is duidelijk roze. Nee, het is rood. Roze. Rood! Roze! Rood! Roze! Oké, Homer. Ik heb een idee. Oren, rood en roze, kom maar naar voren. Deed het pijn toen hij uit de hemel viel? Gaan we helaas verder met de laatste emotie. Boos. Ik ben boos. Oranje, kom maar naar voren. Nee, dat is rood. Ja, dat vind ik ook, dat past bij ja, maar dat gaat niet. Ja, hoezo niet? Ik heb gekozen voor vrienden. Ja, dan haal je het wel. Ik zou zeggen dat het niet. Maar dat zou ik niet doen. Maar dat zou ik niet doen. Waar komen jullie niet uit? Weg! Wow, dat lijkt zo rood van jou. Wat zou dit nou kunnen betekenen? Komen kijken. En mensen die niet zijn komen kijken, maar wel moeten kijken. Wij als groep gaan vandaag. Ja, vandaag. Ja, echt vandaag. Ja, echt vandaag. Maar ook echt vandaag. Maar dan ook echt vandaag. Maar dan ook echt vandaag. Dus echt vandaag. Dus echt vandaag. Dus echt vandaag. Echt vandaag. Het Wilhelmus herschrijven. Ja, zeker mensen. Want wij hebben onderzoek gedaan wat de gemiddelde Nederlander nou echt leuk vindt. Het was kerstochtend 1568. Ik weet het nog zo goed. Het volkslied werd gemaakt. Het was zo lang geleden, zelfs de dino's leefden. Jazeker. En...
Foxy dus. Na onze mislukte opdracht om Foxy te vertalen. Nee. Om de kleur te verdelen. Weten we wat er echt populair is bij de Nederlanders. En we hebben gevraagd wat er echt thuis hoorde in het volkslied. Wij presenteren u vandaag het nieuwe volkslied. Het 1, 2, 3. Ja.